De politie jouwt een laatste waarschuwing aan minister Van der Steur. Ze willen graag een nieuwe en betere CAO, maar in de onderhandelings komen de boen en de minister er net uit. Politiemensen uit het hele land gaan joet naar Den Haag om te demonstreren. Om 10 uur van de morgen stier de bus in Drachtenkleer. Zo'n 60 Friese politiemensen gaan mee naar Den Haag. Nou, UCO is Auron, die zo 1 januari zou die al vernijd worden, is nog steeds niet gebeurd. En de onderhandelingen lezen naar uw gevoel helemaal stil. Dus we willen graag dat uw minister praten gaat met uw bonden om een knappe CAO uit te praten. De arbeidsbetingsten worden minder als het aan de minister leidt. Hij wil het tal weekenddiensten van de politiemensen opschroeven. En verder willen de politie zelfs dat ze beter betalen worden voor piketdiensten. Wij moeten het haar van uw onregelmatige diensten. Als wij zorgen dat wij piket draaien voor €1 in het uur, dat wij thuis bereikbaar binnen, dan denk ik dat er heel veel mensen binnen van je bent hartstikke gek. En dat klopt dus ook. In Den Haag kwamen duizenden politiemensen joet bij elkaar. En bij de demonstratie op het Malieveld kreeg minister Art van der Steur een gele kaart.